Ja, blijven we in het noorden, want na 20 jaar draait er weer een Friese speelfilm in de bioscopen. De film Stjer gaat over een seriemoordenaar die het gemunt heeft op bekende Friezen. De rode loper ging uit bij de bioscoop in Leeuwarden. Een bijzonder moment voor regisseur Janko Christ. Ja, dus Toet, bekend Friesland, is Erik van der Jong. Zo hier hele legendes. Anneke en Griet onder de oren, maar ja, daar ben ik iedereen dat maai om deze film. Dus dat is echt hartstikke leuk. Dat meesten bebellen ze op en ja, tuurlijk willen we de. Want dat is precies wat er in de hele film gebeurt. Alle bekende Friezen gaan op de een of andere manier dood. En wat zilverloor heb je? Oh, net dan. Levenskort. Onkruid vergeet net. Daar is nog maar gelegen, man. Verrassing, geweldig. Ja, heel verrast. Tevreden hoe het eindresultaat? Ja, ja. Ja. En we leven nog. Heel eerlijk, ja, fantastisch. Ja, ik wist niet wat ik moest verwachten, maar ik heb bij elke scène gelachen. Ja, dat was, dat is het gewoon. Ik heb echt genoten. De film Stjer is te zien in 5 Friese bioscopen en in Groningen. Ja, dat Stjer betekent overigens sterf, vandaar. Wel nog wat weer. Het is droog en vrij zonnig bij 3.